elephants. Elephants, I like elephants. Zaterdagochtend kregen 42 kleurrijke polyesterolifanten een plaatsje in de Hasseltse binnenstad. Dit naar aanleiding van de grootste openluchttentoonstelling ter wereld, The Elephant Parade. Die olifanten staan altijd 2 maanden in een stad. Nu is dat Hasselt, na Milaan. En na 2 maanden worden die allemaal verzameld. En dan worden die op 8 november met een galaveiling geveild. De opbrengst wordt gebruikt voor de redding van de Aziatische olifant. Die is met uitsterven bedreigd. In Thailand liggen nog heel veel landmijnen. En het gebeurt vaak dat olifanten op een landmijn trappen. En een olifant kan niet lopen op 3 poten. En dan moeten die heel hun leven liggend op een mat doorbrengen. En nu worden er protheses gemaakt van dat geld en zo verder en zo verder. Ik vind het heel fijn, want ik zei tegen de kinderen, kijk eens wat mooie olifanten allemaal in de stad. Ik vind het leuk dat de mensen zo moeite doen om die mooie dingen in de stad te plaatsen. We hebben zo'n verdeling gemaakt, 32 Belgische kunstenaars, waar dat we eerst de focus leggen op Limburgse kunstenaars en dan een paar internationale. En dan zijn er 10 olifanten die door Thaise kunstenaars gemaakt worden, omdat we vinden dat die kunstenaars die rond dat olifantenkliniek of olifantenhospitaal wonen, dat die ook de kans moeten krijgen om hun land, hun Aziatische olifant eigenlijk te uiten op die kunstwerken. Jongens, meisjes aan de kant, want daar komt een olifant. Dikke poten, grote oren en een lange slurf van voren. Jongens, meisjes aan de kant, want daar komt een olifant. We hebben echt al heel veel olifanten gezien en ik vind het echt heel mooi en het is ook heel origineel. Allee, dat brengt echt zo kleur in de stad. Dat is echt leuk. En we hadden het al in de krant allemaal gezien. Ja, maar we moeten de wandeling nog doen, want we hebben gehoord dat er heel veel gekleurde zijn en zo. Echt mooi. En deze vonden we super, hè? Ja, die is echt mooi met die lollies op. En we dachten eerst dat het allemaal chocola was. Maar jammer genoeg niet. Ik vind de kunstwerken formidabel, omdat je hebben de mensen iets te zien. Hè? Wil je ook een dagje olifant kijken? Haal dan een wandelroute bij de toeristische dienst en geniet van die kleurrijke, kunstzinnige en vreemde creaties. Er is alvast 1 olifant waar je niet naast kan kijken. De oliekakatoe. Het bedrijf Jaga heeft de grootste chauffage ter wereld gemaakt. En die gaan ook meedoen met het Guinness Book of Records. Dus die buizen worden warm. En daarboven is een kap. En hier, er komen nog stoeltjes in en zeteltjes. En hier kun je zitten, je kunt iets drinken, kun je leuke dingen doen, een concertje. Ik vind het heel leuk. Het ziet er heel leuk uit en de boodschap erachter vind ik dan ook nog wel cool. Dus ik vind het wel de moeite.